Pasen. Yep, ik kom eraan. Joris wil dat ik de motor probeer. We zien je op de werkplaats. Oh, het parcours ligt er zo mooi bij. Ja, ik zou echt willen dat we morgen ook mee konden doen aan de race. Ook al mogen we morgen niet meedoen met de biker race, we kunnen nu toch een race houden tussen machines. Wat denk jij? Vooruit dan! Woehoe! Oh. Oh, hemel. Oh, oh, Muk, Scoop. Wat hebben jullie gedaan? Oh, Bob, we hebben er zo spijt van. We wilden alleen maar net als jij racen. Dat weet ik, Scoop. Maar nu is er misschien helemaal geen wedstrijd. Oh, nee. En ik keek er nog wel zo naar uit om jou te zien winnen. Het wordt gauw donker. Ik denk niet dat het tijd is om dit op te lossen. Dan werken we de hele nacht door. Alsjeblieft, Bob, mogen wij dit oplossen? Atoe, Bob. Scoop heeft gelijk. Wij kunnen dit, of niet soms, Leo? Yep. Zo makkelijk lig je niet uit de race, Bob. Oké, jongens. Kunnen wij het maken? Nou en of! Goed, Bob. Ik weet zeker dat je de race gaat winnen. Dank, Scoop. Maar ik denk niet dat de gemaskerde biker de hele nacht op was. Nou, ik denk het wel, Bob. Waar heb jij het over? Nou, we wisten niet of we het moesten zeggen, maar Leo is de gemaskerde biker. Jemig. Net als ik denk dat jullie twee niet gekker kunnen doen. Maar het is misschien niet eens zo'n heel gek idee. Wendy, waar ben je? Hoi Bob, ik wilde je even laten weten dat ik een beetje aan de late kant ben, maar ik ben zeker op tijd voor de race. Oké, maak je geen zorgen. Hey, heeft Scoop je zijn gekke theorie verteld dat Leo de gemaskerde biker is?